Ik ga kiezen voor Ithaca omdat het in mijn eigen zo treffelijk en in mooi Friesk aanjouwt dat de levensreis een uitdaging is voor alle mensen. En soms dan stel je je doelen van dan wil ik dat en het doel en alleen nog maar het doel voor eigen. Maar om dat er komen, dat is de echte reis die alle mensen gaan moeten. Ithaca is in de Griekse mythologie een begrip. De Odysseus die komt er waar, dat is een eiland voor de Griekse kust. En had hij in de Trojaanse oorlog had hij meevochten. En als hij Aaron is, dan gaat er op weg naar huis. Hij wil graag naar huis, dat is zijn doel. Maar hij doet dat zien hierover. En dat thema is dus oordrachtelijk vanzelfs de levensreis. Ithaca. Als je de reis aangaat naar Ithaca, bid dat het een lange waai wordt. Vol avonturen, vol ondervindingen. Vrees je de lastrigonen en de kyklopen en de razende Poseidon net. Haar zilst onderwijs net moedje als die geest hechte houdt. Als een kostelijk gevoel die toch ieren en zinnen gaat. De lastrigonen en de kyklopen en de razende Poseidon zilst net moedje als het haar net zelfs meesleept in die geest. Als die eigen geest haar net oproept. Bid dat het een lange waai wordt. Dat er simmermannen bij de roes komen. Dat is mij wat een nocht, wat een geniet, die onbekende havens bezielste. Dat is Phoenicische merken oondorst, om de treffelijke waar te keepjen. Parelmoer en koraal, barnstien en ebbenhout en allerhande zinnepriekjend roekersgwot. Savolle zinnepriekjend roekersgwot als het krijgenkist. En dat gans Egyptische steden bereizigest om te leren en nog meer te leren van de wiezen der. Maar had lieke goed altijd Ithaca voor eigen. De aankomst der, dat is die bestemming. Maar jij die zelfs in geen geval op. Let de reis jaren en jaren door je. Aantast, oud worden, ankerust op het eiland. Riek mij alles dat onderwijs gare hast. En verwacht je geen jeften meer van Ithaca. Ithaca had hij de kostelijke reis jong. Der zonder hiest hij neer op een paard wegen. Het had hij niet meer te bieden. Hoe sober het hij ik aandocht. Ithaca had hij net verriefelen. Nou zo wies worden best, zo rijk aan ondervinding, nou zult begrijpen wat Ithaca's dat zijn je. Als de geest hechte houdt, dat vind ik zo fantastisch uitdrukt, omdat het zegt dat je je altijd bewust wezen moet van je weerden. Net met alle wien, met alle emoties, die geest, dat fundament in mensen, als die hechte houdt, nou, dan krijg je alles door. Ik koester dit gedicht zo, dat ik het altijd bij me heb. In mijn tas. En meerdere exemplaren. Dus, ja, ik hou van mensen en dan denk ik, nou, dat spreekt me zo aan, misschien een oor ek en dan, ja, dan deel ik het uit, zeg maar.